zo'n eten? Just dat? Ja. Lekker. Lekker. Ik wist nog net helemaal uitzien. Nee, goed uitzien. Wat zei je? Ken het? Nee, komt er wat aan? Wij dan, ik zie niks. Een kraaiennest. En een gewone schommel. Die komen je dan nog weer nice zijn. Goedemorgen. Goedemorgen. Een nieuwe dag. Nee, vlog. Ja, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Firewood op de planning. Wie zullen nou eerst om? Smink. Nee, om Hier. omheer. We zullen omheer van de beestje, want het is op. En we zullen nieuwe plantjes in de pot zetten. Ja. En ze binnen bij u in de tuin dwaande. Ja jongens, het is eindelijk zover. Het weer hield het feest te weer bij u in de tuin. Maar ze binnen dwaande mij alles uitvlakje en een heel tegelpaard. En het begint er al aardig op te liedje. Dus ja, en een gat voor de trampoline. En komt de trampoline vanmiddag? Vanmiddag nog net denk ik, maar dat duurt het net zo lang meer. Paken maakt het nou het gat, maar de kraan van de trampoline. Yes! Eindelijk hè? Ja. Ja. Dus dat doet op de planning. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En wie neem je hem Joet? Mai! Ja, is de vogeltjes hoor. Ja. Dat hij kijkt hier. Nee, we zien een pakje hier. Nou, dat weer snel kleren, hè? Hoppatee. Kijk eens met mijn broertje. Net jongens? Nee, wie altijd mooi krijgen ze biks en heer, hè? Ja. Ja. Hallo! Zie je eens zo'n eten? Just dat? Ja. Ja. Lekker. Lekker. Wow. Ken we hier onder trop, pieps? Ja, past dat? Ja, we gaan toch maar door de kant om. Tuut. Nee, we zien maar weer aan. Links. Met tuut. En pieps komt dus even helpen met draad tillen. Dat is lief. Ik ben hem net zelf te tillen, dat mag maar net, hè? Wat zei het? Oh, strieën weg gaan maar, denk ik. Oh! Ik ben door ons. Oh, nog even een pakje strie ophellen. Gaan we hier nog een strie ophellen? Dat is een bedje, hè? Strieën sliepen ze op en heer eten ze op. We gaan nog het pieps er is, hè? En doei. Ubbedee. Rijden maar. Ik kom naar niet zitten. Ertussenin. Oh, wat krap aan, joh. Zo. Ja, ik ken het nou. Nou, van mijn deel. Oh, we gleden staan. Zo'n beetje. Oh, correct was. Nou, daar gaan we. Hoppatee. Kijk nou, sure. Alles weer klaar. Best genoeg, pieps. Je rijdt mij met je al. Zeker, wie komen er wel? Alles weer klaar. Ja, pieps bedankt. Zeg maar dood, pieps. Tot vanmiddag. Mami, wat ik nog... Ja, ik wacht je op die. Ik rijd net zonder die voort. Nou, maar we een plantje denk ik. Nou, we hadden smoor druk te jaren, hé. Daar bibben we. Nou, de golfkaradel zet en de fiets mee. De sjoef. Ja. De eerste orenvoort. Deze? Oren. Oren. Ja, no remmest. Ja. Nee, die oren. Oh, de oren. Ja, juist. Wiet, staafjes. Pak ik die jas nog even. Ja, fiets maar naar de dik en dan maar op die stapje, hè? Maar we eerst uitzien naar waar de dik in. Nou, hier en strie is klaar. Nou, even de blomkesplantje. Wat heet die? Want die horen, dat ziet er echt net uit. Eerst te volle water, toen in één keer keivoele zinnen. Dus er is niks meer van nodig. Ik ben helemaal deerbaard. Even wat nieuwe blomkes. Ik haal al nieuwe blomkes hellen, want ze er alleen nog even de oude eruit en de nieuwe erin. Ik kan heel mooi mee helpen. Komt er niks aan? Wist nog net helemaal uitzien. Nee, goed uitzien. Wat zei je? Ken het? Nee. Nee, komt er wat aan? Wij dan, ik zie niks. Hier is nog helemaal papier. Ja, van mij kennen we wel. Wat denk je? Nee, wat nog? Ja, orenvoort. Nee, deze. Nee, oren. Waarom? Die is zwaar. Onze kist net. Oh, zet. Ja, hast. In de midden. Ja, daar gaat ze. Die lidskes worden met meer in, hè? En de segrutte hierin. Maar dan met eerst de adem er al je uit. Studie erin, zou je? Smiet je maar in. Oh, ja. Oh. Dit is al je droeg. is niks meer, hè? Niet eens op. Die is al op. Doe ik eens volle sneller dan mij, man.
Nou, de modder is nog wel goed. Maar dan nog even wat wetter, ja. Dan kunnen we eigenlijk wel de gieter opheljen. Welke was de eerste? De grut of de lietse? Oké, dan is de grut. Zo mooi, dat is het. Zit ik eens met de sapje over de kop. Is hem eruit halen, is dat? Oké. Oh, bakje, oh, bakje. Oh, bakje. Ik ben sterk. Sterk. Zo, is hier nog één gat, zo. Ga je nog één oren, Blomke? Ja, nog één. Perfecto. Maar we hebben een vegerka en een gieter met water. Ik wil meer eigen gieter. Best. Ik wil die lied. Best. Zo, deze wil hem graag hier. Hè. Hier. Zo. Zie je dat? Klasse, meid. Slag het dat? Heel goed. Dit beetje hier, want hij gaat heel snel. Hier een beetje, overal een beetje water. Oren blomken een beetje water, dan hebben we klaar. Hè. Oh, dat is goed bedacht. Ja, top. Zie ik die meenemen? Nou, hebben we mooi in die plantjes, hè? Ja. En wat moest u nou graag doen? Speeltje, hier wel een beetje over praten, hè? Woezel en Pip cijferpuzzel. Zullen we eens even zien wat we hier voor leuks gaan? Wow, shit. Dit Wat voor kleur is dat? green. Green. Zullen maar we zien welke te bieren heeft. Het is wel een beetje lastig, maar dat kan we hoor. Ja. Hier staat het nummer traaien. Op welke dobbelstien zit traaien stipjes? Tel eens, hoeveel stipjes zit er op? Hier, hoeveel stipjes zit er? 1, 2, 3. Die met je bij. Maar is die hier wel onder dan? En deze heb ik Hoeveel beestjes binnen? Het binnen traaien beestjes of meer? 3. Tel eens. 1, 2, 3, 4. Oeh, dan is die het net. 1, 2, 3. Juist, en je hebt die direct op. Maar zo is juist en klaar. Dat weer nummer 3. 3 hoentjes, 3 stipjes en nummer 3. Die is klaar. 1. Waar zit 1 popkop? Juist, heel goed. Hier zit nummer 1 op. Die trek bij. Dat is nummer 8. Oeh, dat is wel een heel heug getal, hè? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hé, die klopt. Nou, maar we hier in het ziekje. Waar zit 8 stipjes op? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 8 moesten we, hè? Ja. Jongen, jongen, doe ik eens wel heel goed tellen, man. Tadaa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zo'n stipjes zien, we krijgen dat telt. Waar zit hier weer op de zo'n stipjes? 7. Ja! En nummer zo'n. Dat is nummer 6, denk ik. Oranje, hè? Waar zit 6 beestjes op? Is dat tussen of is dat tussen? Tel eens even. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, dan is dat hem net, hè? Nee. Nee. En die dan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dat is hem, die, hè? Dat is Sabi Sabi. En dan hebben we 6 beestjes, hè? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, dat is de goeie. Nou, hoeveel is het? Oeh, dat ben prutten. Tel ze eens even. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Jochem. 9. Nummer 9, dat is die. Ja, dat ben ik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Juist. We halen al heel veel in, hè? Die? Ja, die is net zo mooi. Ja, die erbij. Heel goed. 10 ben dat, hè? 10 voeltjes en 10 stipjes. Oranje? Was nog meer oranje? Maar dit er wel meer, hè? Dat is net best zo moeilijk, hè? Dit is 5. Nummer 5. 5 hoentjes en 4 stipjes. Hoeveel plantjes staan erop? 2. 2. 2 stipjes en nummer 2. Nou, en de laatste. De moltjes. Hoeveel moltjes hebben we? 1, 2, 3, 4. Ja, perfecto. Nou was er weer zien. Tadaa! Nou, en ondertussen ben de man in de tuin douane. Laat je maar eens wel even zien wat ze al je dingen hebben. Het wordt echt super mooi. Een heel paard om het naar je ombouw.
En een paardje naar Ilse Chibbeta. En er komt een paardje naar de Hoenekennelta. En een god van de trampoline, hè? Nou, Heid, laten we eens even zien wat we al hebben gedaan van haar. Dit is al je vlakbak, hier komt Grint, hè? Ja. Dit is mooi. Wauw, wat lijkt het oor, jong. Cool. Nou, dan dit hier is zwart. Zwarte tegels daarheen. Touwtje. Oh, is het een touwtje daar? Hier. En de trampoline komt inderdaad daar. Just het god voor de trampoline, Hildo? Zie je hierachter. Zie daar, bij die pijltjes. Daar komt de trampoline. En hier de opstapjes naar de beide de warm. De Johan Cruijff Arena wordt langer. Oh, mooi man. Jee. En hier komt ook nog een paard helemaal van zwarte tegels naar. Hier. Ja, rug naar de doorte. Ja. Cool, ja? Lijkt het vlot heel los, hè? Ja. Vet mooi. Mooi, hè? Ja. Super netjes. Je kan staan mooi met die fietskoel heen, hè? Mooi breed. En dan komt direct nog Grint en een kartenstiel ronen. Ja. Wauw. Jee, bliep mij. Hier komt de trampoline, hè? Kun je hier aan lekker springen met zaken, man? En wat zou hij nog meer voor die meidje? Kraaiennest Een kraaiennest. en een goorntje. En een gewone schommel. Die komen hier dan nog weer nice, zag je. Ja, toch? Ja, ik dacht het zo. Oh, dat was. Oh, dat ken ik. Nou, maar wat nou even nog haar. Ja, dat ken ik inderdaad. Nee, maar dan kunnen we deze kutting ik wel vastzetten. Oh ja. Ja, Maar dat zie je wel. dat zie je wel. Ja, daar maakt het niks uit. Heel mooi. Top. Wat hebben we al prettige dingen, jong. Jeetje. Ja, no? Allerraast. Samen een hoekje Geef me dat kleer. niet aan, hè. Wie er even niet. Ja, jongens. Ik ga met Ildo naar plantjes planten. De man met erop waren in de tuin. Maar helemaal het bestraat met het god voor de trampoline. Ik ga met Ildo omheen strieven. Siep het dus even open, hè? Want weer wat zwier, hè? Ja. En nou zullen we even een hapje eten. Ik zie hem een keer wel weg. Van nou succes en voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zetten. Blauw toemke, doe eens een blauw toemke, toch? Zet een blauw toemke omheen. Even je net het chill op de download van mijn tablet als telefoon. Oh, een night shitsvlog. Hey hoi. Hey hoi. Hey Allegere, ik wil je mijn hele noffelijke vakantie toewensen, Allegere. Al je leuke dingen, we gaan lekker met de familie en je gezin wezen. Weekend er even 4 weken tussenuit. Maar daarna ben we vanzelfs weer rond met hele leuke vakantievlogs. Hey, want nog een keer. Hey hoi.